Ja jongens, de M13 en ja, de Tempest Cyclone, erg lekker, integrated silencer erop, de Commando Foregrip is mijn favoriete underbarrel, ammunition 60 kogels is natuurlijk wel lekker, ik ga zo verder op in de commentaar nog gewoon rustig over de attachment praten over waarom ik dit zo lekker vind, de M13 Skeleton Stock, als je die unlockt kan je beter erop zetten dan Sleight of Hand waar ik in de gameplay zo dus mee speel. Yo gasten, de King 77L, a.k.a. King Alert, a.k.a. Paul Goudsmit, a.k.a. Paul King, de allerbeste DJ ter wereld, oftewel Porny Paul King. De man met de grootste pornopilemo's ter wereld. Nou, dat niet, maar hij is wel lekker. Wat slaat het nou op het begin? Ik moet eigenlijk Wendy dat laten inspreken, dan staat het misschien minder cringe. Maar je ziet hier weer gameplay op Shoothouse, Schiethuis voor de 87.000ste keer. Ik stream ook heel veel, weet je, elke avond eigenlijk online, praktisch elke avond. Daar speel ik vaak met specialist en vaak in de commentaries ga ik lekker gewoon voor goede scores natuurlijk. Vanmiddag heb ik gespeeld, heb ik gameplay gehad, dus eigenlijk naar Antwerpen voor een belangrijke zakelijke meeting. Ging ik door Coppa, moet je voorstellen. Niet van mijn kant, van hun kant ging ik door, ze had een belangrijke meeting met YouTube over Coppa. Daarom ging ik niet naar Antwerpen met Wendy, anders was ik de hele dag weg geweest vandaag. Had je geen video gehad, nu wel. Vanavond natuurlijk ook weer een stream. Maar ja, dus vandaag lekker een beetje gegamed, een uurtje, wat zakelijke dingetjes geregeld, van alles gedaan. En deze gameplay heb ik gehaald, denk ik, ik wil even een nieuwe video maken, maar dan over de wapens, dat is wel leuk hè. We pakken nu als eerste de M13. Ik denk dat het een beetje een leuk wapen is om te behandelen, omdat het niet de meest common wapen is waar iedereen mee speelt. Je ziet hier dat ik niet compleet rush ofzo, omdat ik natuurlijk gameplay wil halen en een goede score wil halen. Je zag net ook een beginnetje op Kill Confirmed, het ging lekker, had ik ook een goede score, iets van 36-10 denk ik. Deze gameplay is het 47 of zoiets, ja 47-16 naar mijn hoofd. Best een goede score, veel deaths, want op een gegeven moment ga je wel rusten. Als je streak weg is, fuck it, dan ga je maar even je streak opbouwen. Maar als ik helemaal op een streak zit, probeer ik gewoon die streak zo lang mogelijk vol te houden. Dat is natuurlijk ook wel het slimste om te doen. Sowieso bij deze game wil je goede scores halen, is het slim om soms iets conservatiever te spelen. Niet voor die rust te gaan. Nou, ik heb hem al besproken, de M13. Ja, het is een AR met een hoge rate of fire. Ik speel hier met de normale kogels, ik kan ook die speciale 30 rounds erop zetten die ik aan de ene kant lekker vind. Dat heb ik al bij de Honey Badger besproken, toen ik de Honey Badger besprak. Dat is op zich oké, okay. Die bullets die je daarop kan zetten, maar ik vind dit lekkerder. Gewoon die 60 round max, die geven gewoon lekker veel ruimte eventueel voor het reloaden. En heb ik in deze gameplay ook nog Sleight of Hand, maar ik zeg al eerlijk, Sleight of Hand is niet noodzakelijk, hij reload al vrij snel. Plus dat als je met specialist zou spelen, zou ik dus kiezen voor de stok die ik net al besprak. De N13 Skeleton stok die je op een gegeven moment unlockt. Het voordeel daarvan is, de cons is alleen maar aiming stability. Hij is iets minder accuraat. Dat scheelt wel iets, maar toch is het oké. Maar zijn pros zijn gewoon aiming, walking, movement speed. Dus je kan gewoon streven tijdens het schieten. Sowieso je algemene movement speed gaat omhoog. En je aim down the side speed, een soort quick draw extra. Dus het is wel belangrijk om daarmee te spelen. Vooral omdat je toch met All Specialists natuurlijk alle, niet alle, maar veelal van de wapenperks zoals Sleight of Hand ook unlockt. En dan krijg je hem alsnog, dus het is zonde om dan te offeren. Maar deze game die je nu ziet, speel ik natuurlijk gewoon met Assault Streaks en dan unlock je natuurlijk helemaal geen extra perks. En de Sleight of Hand is dan wel een goede keuze op zich. Dus dit is wel een klasse die ik nu adviseer. Ik zeg niet dat dit de beste M13 klasse is. Ik zeg niet dat je hem moet spelen ofzo. Ik vind alleen persoonlijk deze klasse, na een aantal tests gedaan te hebben, het lekkerste mee te spelen qua M13. Mocht jij zeggen, nou ik vind die Iron Sight niet ideaal. Hij heeft natuurlijk een soort dubbele ring. Wat soms lastig is met sommige situaties als iemand net voorbij een mid-range staat. Dus longshots zijn lastiger. Het is echt te vergelijken met de M4 denk ik uit MW3. Deze Iron Sight een beetje. Uit mijn hoofd. En ik vind hem oké, ik vind hem lekker. En het nadeel als je een sight erop zet, is dat je natuurlijk je aiming down the side speed
naar beneden gaat. En ook je algemene movement speed gaat naar beneden. En dat is wel het nadeel van sides erop zetten. Daarom probeer ik bij zoveel guns, dat zie je ook. Probeer ik gewoon niet een side erop te zetten wanneer ik het gevoel heb dat het niet nodig is. Dat de iron side meer dan oké is. Dan doe ik dat gewoon dus niet. En dat is eigenlijk het goede van deze game, vind ik. Je hebt zoveel diepgang met betrekking tot de attachments dat je goed moet afwegen. Zet ik het er wel of niet? Vroeger was gewoon eigenlijk alles wat je op je gun zet, bij Call of Duty in dit geval, verbetert de gun. Dus Extended Max verbetert de gun. Maar het is niet realistisch. Als je in het echt een Extended Max erop gaat zetten op je gun, wordt je gun zwaarder. Dus gaat hij minder snel naar je gezicht en misschien loop je minder snel. Dat hebben ze nu allemaal eigenlijk in de game verwerkt. Maar in het begin was ik het tegen. Dacht ik, ja, je moet toch gewoon, als je je gun levelt, moet toch alles beter worden. Maar naarmate je de game speelt, besef ik dat het eigenlijk beter is dat ze het zo hebben opgelost. Dat het echt gewoon, je kan wel alles erop pleuren. Maar ja, in het echt ook, als jij een bepaalde grip op je voorkant van je gun zet. Ik heb nu de commando grip. Die heeft het minste nadelen, zeg maar. Maar een andere grip, die kan hem best vertragen. Als jouw barrel langer wordt, de voorkant van je geweer, wordt die ook zwaarder. Waardoor je aiming naar de side speed naar beneden gaat. En ik gebruik nu dus niet die hele zware. Ik kan ook een zwaardere gebruiken. Mocht bijvoorbeeld een grote map spelen. Dus niet shoothouse, maar gewoon 10 tegen 10 ergens. De bridges en zo. Dat is misschien slimmer om niet met deze barrel te spelen. Dan kun je beter een suppressor dan een monolithic suppressor erop zetten. En dan een barrel die ik weet niet uit mijn hoofd die heet, maar die hem echt langer maakt. En meer range geeft en meer accuracy en zo. En dat is een afweging die je maakt. Maar dan is hij wel weer zwaarder. En dat vind ik echt gewoon het briljante van deze Call of Duty. Nu nog een aantal goede maps erbij. Dat zal heel veel schelen. Dat ik niet alleen maar deze map hoef te spelen. Want dit is het enige wat echt consequent lekker speelbaar is. In mijn streams doe ik ook af en toe hardcore, doe ik af en toe ook andere maps en zo. Maar verder. Ik vind het nog steeds superleuk. Kom lekker kijken vanavond in mijn stream. Word lekker lid van het kanaal. Support mij gewoon hier. En ik, zoals ik altijd zeg, ga jullie zien.